Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in. Hij is inmiddels een redelijk bekende muzikant geworden door zijn muzikale bijdrages bij onder andere The Analogues en Her Majesty. Maar naast geweldig piano en gitaar spelen beschikt hij ook nog eens over een uiterst prettige zangstem. Wat velen misschien nog niet weten, dat hij ook prachtige liedjes schrijft. Vandaag op de Zoom In On doen we met Diederik Nomde. Goeiedag Diederik. Goeiedag Wilco. Goeiedag. Hey, we gaan het natuurlijk straks zeker hebben over je nieuwe album Parallel Universe. Ja. Maar als echte liedjesman wil ik graag van je weten, wat is voor jou het mooiste popliedje wat ooit is gemaakt? Ik weet niet of je het pop kan noemen, maar ik vind Wichita Lineman van Glen Campbell vind ik toch. Ja, schitterend. Zeker. Ik vind de versie van James Taylor trouwens ook te gek hoor. Ik weet niet of je die kent. Die ken ik niet, nee. Oké. Kun je daar een stukje van spelen of niet, van Wichita Lineman? Treft. Dan laat eens horen. Ik kan eens kijken hoe ver ik kom. Even kijken hoor. Ja. Oh ja, nu krijgen we dus het hele ding met de microfoon die een beetje dichterbij moet. Ja, dat maakt niet uit. Ja? Het moet kunnen. We zijn. Een Een beetje muziek aan maken. Oeh, ja, oké. Laag ligging. Ja! Er wordt een hele hoop knippen en plakken, Wilco. Maakt niet uit. I am a lineman for the county, and I drive the main road, searching in the sun for another overload. I hear you singing in the wire, and I can hear you through the wine. Wichita lineman is still on the line. I know I need a small vacation, but it don't look like rain. And if it snows, that stretch down south won't ever stand the strain. And I need you more than want you, and I want you for all time. And the Wichita lineman is still on the line. Ja, dat is echt een heel erg mooi liedje is dat. En ben ik met je eens. Dat zou bij mij ook in de top 10 kunnen komen. Maar dan ook nog in de versie van James Taylor. Die laat ik je nog een keertje horen. Ja, die is ook echt waanzinnig. Wat maakt dit liedje nou zo mooi voor jou? Nou ja, kijk, muzikaal gezien, het is eigenlijk vrij, hij verkent vrij simpel een soort van grondtoon. I am a lineman for the county. Dan begint hij eigenlijk op de vierde trap. Als je vanuit gaat dat dit de grondtoon is, begint hij op de vierde trap, wat ik altijd al interessant vind. Ja. En dan net dat extra toontje erbij. En dan hier ook extra toontje. En weet je wel, het is eigenlijk een F in omkering, maar er zit er net een G bij. Ja. And I drive the main road. En dan komt hij. En dan krijg je nu deze. In the sun for another overload. En dan zit je ineens een D. Zonder dat je het eigenlijk door hebt, moduleert hij zomaar naar de volgende toon. Ja, dat vind ik ook altijd mooi. Dat je een liedje kan schrijven waar je eigenlijk niet door hebt dat er gemoduleerd wordt. Precies. Dat is echt het mooie. En de tekst is vrij, nou ik wil niet zeggen simpel, maar het is gewoon een klein verhaaltje zeg maar. Maar muzikaal is het wel een pareltje. Hè? Ja, en dat is namelijk vooral dat punt. Hè. En dan En dan gaat hij naar die mineur toch, of niet daarna? nee, nog. And I need you more than want you. Oh ja, die sorry. Daar zit hij, ja, precies. Ja, dat is altijd die vierde trap die omlaag gaat, geloof ik, hè? Dan gaan we in één keer heel technisch. Ik weet niet hoe dat theoretisch is. Nee, dat maakt verder niet uit. Maar die minor-wending, dat werkt altijd. Is dat iets ook wat jij heel veel gebruikt in je liedjes? Goeie vraag. Ja, het is... Bertolf noemt het altijd een soort
moldoer. Ik weet niet of Ja. het hier dezelfde functie heeft, maar... Ja, het valt dezelfde functie volgens mij, ja. Minor vierde trap gebruikt, hè? Ja, minor vierde trap. Maar je kunt ook naar, als je in C zit, kun je ook naar as gaan. Dat doen ze ook een moldoor. Ja. Ja, dat is eigenlijk natuurlijk een F mineur. Ja, precies. En we hadden ooit... Wat ik ooit geleerd heb, is dat dit einde, zeg maar. Vroeger had je dus dit. Of, ja. Dat is een klassiek. En dan heb je dus dit is Napels Sext, geloof ik. Ja, Dan ook net in. dat is voor mij ook wel lang geleden hoor. Klassieke harmonie. Ik weet niet of ik het vaak gebruik. Ik denk het niet eigenlijk. Lijkt me niet. Nou, maar zijn er wel akkoorden die je... Want heel vaak werkt hij inderdaad goed ook als je zeg maar... ik doe even C dan, hè. Je hebt C en dan F. En dan krijg je dus... Dat werkt wel altijd gewoon. Als je even naar de vierde trap naar die mineur gaat... dan wordt het gelijk... De dramatiek krijg je er wel gelijk in, hè? Ja. Dus als je even niet meer weet... kun je altijd nog daar naartoe. Ja, als je denkt van ja, nu vind ik het saai worden... dan denk je van nou ja, dan knappen we die vierde trap er maar in, mineur. Maar dan zit je ook meteen bij de Beatles... want die doen het ook volgens mij best vaak. Ja, Adele doet het natuurlijk ook veel, hè? Ja. En Bob Dylan met Make You Feel My Love, daar zit het ook in. Oh ja. Ja, ik zou bijna zeggen, we kunnen een hele lijst maken van liedjes waar dat allemaal in zit. Ja, precies. Heb je sowieso nog wel toonsoorten waar jij lekker in speelt, of niet? Dat weet ik niet. Ik heb toch wel een neiging om veel in E te doen. Maar dat komt omdat je ook gitarist bent. Ja, en misschien ook de stemhoogte. Ja, dat zou ik even moeten kijken hoor. Als ik bij de nieuwe playa C... dat is de C. Het tweede nummer is een Gies mineur. Wat was het derde nummer ook? Ik weet het niet eigenlijk. Nee, niet per se. Het is meer een soort range waarin ik lekker zing. Oké, precies. Het heeft meer met je stem te maken dan dat je een toonsoort kiest dan. Maar is het ook wel eens dan een idee om, bij wijze van spreken, in een andere toonsoort te beginnen, zodat je een andere timbre krijgt ook, zeg maar? Misschien in je stem of in je manier van koordprogressies? In de laagte werkt dat wel, maar in de hoogte wordt het altijd een beetje knijperig dan. Want ik ben altijd heel jaloers op Paul McCartney, die heel goed in A uit de voeten kan. Dat die hoge A die pakt hij heel lekker. En dan kan hij ook nog eens een keer zo naar C toe voor zijn bluesy schreeuwtjes en zo. Ja. Maar ik kan dat dan niet. Dus dat vind ik dan, als je dat dan doet, dan wordt het een beetje dunner. Weet je wel? Dus ik doe dat eigenlijk bij voorkeur niet. Hoger dan bij mijn macht. Maar lager, dat kan wel. Dat kan best wel goed werken. En voor het componeren, want ik bedoel, je bent natuurlijk toetsenist en gitarist. Ja. Wat vind je het lekkerste om mee te componeren? Piano en gitaar zal natuurlijk toch wel anders werken qua liedjes schrijven. Ja, bij gitaar zit je vaker sneller in de... Ja, weet je wel. Je zit snel in de basisakkoorden. Dus weet je wel, je zit bij een gitaar ga je niet zo snel in C's. Terwijl bij een piano, als je denkt van het valt niet lekker, dan pak je hem een halve toon lager. En dat is, wat dat betreft is dat wel meer mijn basisinstrument. Je hebt natuurlijk wel bij gitaar dat je snel even een capootje erop kan zetten. Ja. Dat je het eigenlijk dezelfde grepen, maar dan kunstmatig verhoogt. En je hebt natuurlijk ook hele specifieke grepen die je eigenlijk op de piano ook weer niet kan doen natuurlijk. Ja. Oh. Ja, die heb je vast. Maar ja, je hebt het in wezen kun je het op de piano, alleen bij een gitaar heeft het wel een soort van... omdat, hoe de ligging van een akkoord is, daar hoor je het aan wat het akkoord is. En dat is bij een piano veel minder. Maar ik denk dat ik makkelijker op piano schrijf, denk ik. Maar thuis heb ik vaak gewoon alleen maar een gitaar bij de hand. Dus dan weet je wel, dan komt het ook vaak zo uit dat het alleen maar gitaar is. Hey, en als je bij de Analogue speelt en bij Majesty, dan speel je gewoon mooie popklassiekers. Ja. En die zijn ook heel fijn om te spelen. Maar hoe is het om je eigen werk te spelen voor publiek? Dat gebeurt niet zo vaak. Maar als het gebeurt, vind ik dat wel eigenlijk het leukst qua voldoening. Omdat het is ook het engste hoor. Want je gaat dan dus spelen en dan niemand kent het. Althans, dat is meestal het geval in mijn geval. Dat niemand de nummers kent. Dus dan zit je toch een beetje in de blote kont, zeg maar. En bij de Beatles weet je dat iedereen kent het en iedereen vindt het goed. Dus dat is in ieder geval dat is winst. Dat hoef je niet te veroveren. Je moet het alleen maar niet verkloten, zeg maar. En dat vind ik toch makkelijker dan dat ik met mijn eigen muziek mensen moet... overtuigen. Ja, toch wel. Zeker als je dan 3, 4, 5 nummers onderweg bent, dan zie je mensen soms afdrijven met de aandacht. Dat is ook onvermijdelijk, want ga zelf maar eens naar een half uur naar muziek luisteren die je niet kent. Nou, als goede muziek is, dan heb ik dat niet zo snel. En ik moet toegeven dat ik bij jouw muziek dat niet zo snel heb. Omdat het is toch wel
bedoel, je hebt al alles in je. Je kan goede liedjes schrijven. Hoe begin je met een liedje? Nou, ja goed, hoe begin ik met een liedje? Ja, soms heb je, soms heb je een woord. Of soms Kun je een voorbeeld geven van je laatste album dat je zegt van nou, daar ben ik mee begonnen? Ja, laat me even denken hoor. God, ik heb die nummers ook niet paraat. Ja, Parallel Universe, Tennessee Ride, So Long, Happy When It's Raining. Tennessee Ride bijvoorbeeld. Ik had de hele tijd de woorden Tennessee Ride. Dat ontstond omdat ik was, weet ik veel, 8 jaar geleden in Tennessee. En toen, dat was net de tijd dat iedereen moest snel naar Nashville om te gaan schrijven, weet je wel. Dat is nog steeds zo, maar toen begon dat. Alle Nederlandse songschrijvers moesten naar Nashville. Dus, en toen dacht ik van, de Tennessee Ride. Zo van een soort van achtbaan naar Tennessee waar je dan op kunt stappen of zo, weet je wel. Of een soort treinrit. Ja, en toen was het zo... I'm only waiting for the Tennessee Ride. I'm only waiting for the Tennessee... En dan dus de hele tijd door. Ja. Ja, het is als het enige liedje waar heel veel herhaling in zit, hè? Ja. Er zit een heel klein beetje couplet in, maar het is de Tennessee Ride. Ik dacht van, laat ik eens gaan tellen hoe vaak het erin zit. Dat is het enige liedje wat volgens mij wel 86 keer een Tennessee Ride in zit, hè? Ik heb daar ook ik heb daar van een Belgische DJ ook commentaar op gehad. Van, dat vind ik wel een beetje te veel. Maar dat begon zo. En wat Parallel Universe, dat begon ook zo van... Parallel Universe. Ja, dan ga je kijken wat ruimt er. In reverse. En dan... Maar komen de tekst en die flarden wel gelijk bij jou? Of is toch meestal de muziek wel de basis? Ja, het begint meestal als je zo... In the night, weet je wel? Right. En zo... Een soort blabber talk. Ja, precies. Ja. Je brabbelt wat en dan ga je dat later een beetje inpassen. Heb je ook wel eens, dat doe ik de laatste tijd wel wat vaker, dat ik gewoon een goede tekst krijg. Ik kreeg gisteren nog eentje van Jan-Simon Minkema. Ja. En dan krijg ik goede tekst. En die tekst die vraagt meteen om een melodie wat mij betreft. Heb jij dat ook of niet? Ja, dat in het Engels gebeurt dat minder vaak hoor dan in het Nederlands. Dan heb je een Nederlands. Maar het is wel prettig als een tekst die dwingt dan, qua metrum dwingt dat. Ja. Dat schrijft dan dus makkelijker. Ja, eigenlijk is het dus makkelijker om, tenminste dat dacht ik vroeger niet, maar tegenwoordig zeg ik van het is volgens mij makkelijker om op een goede tekst een liedje, een muziek te schrijven dan andersom. Ja, dat vind ik ook wel. Alleen in het Engels, omdat je natuurlijk niet native speaker bent, is het wat lastiger om zo boem echt een goede tekst te hebben. Althans, voor mij geef ik eerlijk toe. Ja. Heb je ook nog, als je speelt, ook bij de Enlokes staan alle loopjes vast, want jullie spelen de Beatles na. Heb je ook nog licks, riffjes die je graag speelt? Op gitaar bedoel je? Ja, gitaar of piano. Graag speel. Ik weet niet, riffjes. Ja, ik vind dat de Blackbird natuurlijk heel fijn om te spelen, omdat dat... Ja, dat is... Ja, dat kun je nog even... laat even horen. Dat kent iedereen natuurlijk, maar... Oh, ik blijf maar tegen dingen aanstoten. Maakt niet uit. Ja, dat kent iedereen natuurlijk. Weet je wel, omdat dat heeft zo'n mooie opgaande... Ja, ik weet niet of het zo is, maar dat voelt als contrapunt, zeg maar. Dat je een soort 2 lijnen tegen elkaar hebt. Ja. Gewoon eigenlijk bijna klassiek, weet je wel? Ja. Hij zegt ook zelf altijd dat het een soort Bach is. Want hij wilde geloof ik die... En dat vond hij dan leuk om dat dan op gitaar te pielen. En dat speelde hij dan niet goed. En daar kwam dit idee van. Ja. Dus, dat gaat dan gelijk op en soms gaat het tegen elkaar in. Maar dat zou je dan ook weer niet op piano kunnen spelen. Ja, dat kun je wel spelen, maar dan klinkt het toch minder. Ja, het is wel echt gitaar. Ja, dat is op gitaar is het veel duidelijker. Dan veel logisch verhaal. Een beetje botten. Maar wat ik op piano wat ik heel leuk vind om te spelen, is, hoe heet het? Lonely Boy. Ja, want wat grappig daarvan is dat de zang er zeg maar ritmisch tegen... Ja, dat is te gek. Ja, dat is leuk. Nou ja, dat is dus dan zeg maar dit. He was born on a summer day in 1951. And with the slap of a hand he had landed as an only son. His mother and father said
Heerlijk. Ja, ik hou al van syncope, hoor. Ja, toch? En wat ik ook briljant vind, dat is tegenwoordig natuurlijk in de totale debilisering van de populaire muziek. Dit was dan toen een nummer 1 hit. Maar Ja. er zit dan dit refrein in. Ja, mooi. Mooi, ja. Ja, jij bent dus ook wel een man, dat merk ik ook wel. En daarom vind ik jouw liedjes ook erg mooi. Jij bent wel iemand die ook melodie en harmonie gewoon echt heel erg belangrijk vindt, hè, voor een liedje. Ja, dat is in wezen voor mij waar muziek om gaat. Ja. Of bedoel, ja, dat klinkt natuurlijk echt als een enorme open deur intrappen. Ja, tegenwoordig gaat het meer om de productie en Ja. om de beat. En, Ja. Terwijl ik denk, ja, een mooi liedje. En dat, nou, dan gaan we toch even naar je album toe. Ik heb natuurlijk ook netjes aangeschaft, hè. Ja, Parallel mooi. Universe. Ja, nee, Je derde solo-album inmiddels natuurlijk. Ja. Waarom moeten we deze allemaal gaan aanschaffen? Wat is jouw bedoeling van deze cd? Nou, we moeten hem allemaal gaan aanschaffen, omdat ik gewoon natuurlijk stinkend rijk moet worden. Daarom moeten we dat doen. Nou ja, de bedoeling... er zit niet zozeer een bedoeling achter, als wel dat dit is gewoon mijn uiting. En ik vind als mensen iets hebben met melodische en harmonisch verzorgde muziek, dan zouden ze kunnen overwegen om hier eens naar te gaan luisteren. Als je het niks is, kijk, ik ken ook mensen die houden helemaal niet van de Beatles, dus die zullen minder snel aanslaan op dit. Maar voor jou is het een beetje een artistieke noodzaak, zeg maar. Nou, het is het enige in mijn... Dat klinkt ook heel dramatisch, maar het is eigenlijk het enige in mijn leven waar niemand invloed op heeft. Ja. En je speelt ook heel veel zelf in, hè? Ja, dat is ook een van de dingen die ik leuk vind. Want op zich, ik kan best in teams werken, maar ik ben wel redelijk... als het om mijn eigen ding gaat, dan moet het wel zo zoals ik het wil. En dat is natuurlijk, als je in een team werkt, is het nooit jouw eigen ding. Maar als ik voor mezelf werk, is het wel mijn eigen ding. En dan is het dus ook belangrijk dat het wordt zoals ik het wil. Ja. En dan heb ik geen zin om aan een drummer te gaan uitleggen, ik wil het zo en zo hebben. Ja, je hebt natuurlijk drummers die dat wel snel oppikken, maar je weet voor jezelf exact wat je wil hebben natuurlijk. Ja, en ik vind het ook ergens een soort... ik wil niet zeggen een belediging, maar wel een beetje een onderschatting van iemands kunde. Als ik dan vertel van ik wil het zo en zo. En dan denk ik van jij bent nou, drummers is dan een beetje een moeilijk voorbeeld, omdat die wat minder gedienstig zijn over het algemeen. Maar dat je dan, terwijl iemand zelf een stijl heeft, dat je dan moet gaan zeggen, ik wil dat je dit speelt. Ik denk dan van voor mij is dat altijd een heel onprettig ding, dat ik dan iemand opdraag wat hij moet spelen. Ja, of je moet mensen zoeken, heb ik ook wel eens gedaan. Ik wilde een keer een cd maken in de stijl van Frank Boeien en Stef Bos. Dus ik heb gewoon de muzikanten van Stef Bos en Frank Boeien gevraagd. Dan krijg je die stijl natuurlijk wel gelijk. Precies. Dus, alleen de stijl die ik wilde zijn er in principe 2 van dood. Dus dat is... beetje. Maar goed, dat zijn er... Het blijft natuurlijk heel erg mooie muziek die hij maakt. Ja. Heb je nog favorieten op je cd? Dat je zegt van, nou ja, ik snap Kill Your Darlings. Je hebt er 10 liedjes op staan. Wat mij betreft mogen er wel wat meer op, hoor. Dus dat is een klein dingetje, want hij is altijd zo snel afgelopen. Als ik een wandeling doe en dan red ik het net niet met die 10 liedjes, weet je wel? Dat is waar, dat klopt. Hij had langer gekund. Mijn Darlings, de laatste nummer, No Better Place to Be. Dat is heel bijzonder voor mij, omdat het eigenlijk gaat over de laatste levensfase van mijn vader. Die is vorig jaar overleden. 2020 overleden. En dat is natuurlijk verdrietig. Sowieso. Het is niet per se heel traumatisch, maar het is heel verdrietig. Maar het is ook wel heel mooi, omdat hij zijn laatste levensfase, toen hij al aan de morfine was, toen omschreef hij zo dat de mussen in de kamer zongen en weet je wel, dat er... Bijna poëtisch, zeg maar. Ja, lichtstralen van de kaarsjes afkwamen en zo. Dus dat heb ik dan in dat lied gevat. Dus dat is een heel bijzondere voor mij. Dan vind ik qua sfeer... ik vind So Long vind ik heel goed. En ik vind Minor vind ik heel mooi. Ja, eigenlijk de rustige dingen, die liggen me misschien wel het meest aan het hart. Dus dat zijn dan, eigenlijk So Long. Wat ik ook wel mooi vind, Paul McCartney doet dat natuurlijk ook. Je maakt ook hele mooie baslijnen. Dat zijn niet altijd alleen maar grondtonen. Dat zijn ook echt gewoon... op zich staande melodielijnen soms. Ja, dat vind ik wel belangrijk. Dan maakt het ook gewoon apart en wat anders dan anders. Ja, misschien. Dat is dan het voordeel misschien ook van Paul McCartney als basvoorbeeld hebben. Dat je iemand hebt die sowieso in melodie denkt. En
En niet zozeer. Weet je wel, dat zeg maar. Ik snap wel dat in sommige stromingen. Bijvoorbeeld de bas en de drums heel erg samen worden gezien. En dat moet simpel en dat moet op elkaar en weet ik veel. Maar voor mij, muziek is voor mij een soort vloeiend geheel. En dat mag, wat mij betreft, niet echt gepunctueerd te zijn of zo. Ja, nou, daar ben ik het op zich ook geheel mee eens. Je zei net, er zijn er 2 van al dood, die een grote voorbeeld zijn natuurlijk. Ik neem, welke 2 bedoel jij dan even voor de zekerheid? Ja, omdat je het over de stijl had, zei ik van, Ja. ik wil natuurlijk de stijl van de Beatles. Ja, en dan bedoel je Lennon en... Ja, Lennon Harris zijn natuurlijk... En bovendien, die zou ik natuurlijk nooit kunnen vragen om op mijn plaat te spelen. Nou, je weet nooit. Ja, nee, het stomme is eigenlijk... Dat is misschien anders dan hoe andere mensen muziek zouden spelen. Maar voor mij was het gewoon vroeger belangrijk om te kunnen spelen wat zij speelden. En op het moment dat dat bereikt was... Wil je zelf ook wat Ja. gaan doen? Ja, dan wil je het Nou zelf gaan doen. En toen dacht ik ook van, ik hoef niet per se virtuozer dan dat te kunnen spelen of zo. Want het is eigenlijk niet virtuoos natuurlijk, zoals de Beatles spelen. Maar het is wel, Nee, maar het heeft wel een eigen gezicht. En dat wil je natuurlijk ook wel. Ja, dat weet ik niet. Dat misschien... blijkbaar wil ik dat niet genoeg, want mijn muziek neigt toch behoorlijk naar de sound van de Beatles en van pakweg eind jaren 60 in Californië. Weet je. Ja, die invloeden hoor je natuurlijk wel. Maar goed, je probeert het wel op een eigen manier te doen. Je laat wel je invloeden horen, maar toch zijn het allemaal eigen liedjes. Ja, zeker. En natuurlijk doordat je zelf schrijft en je eigen persoonlijke teksten en je stemgeluid, wordt het al eigen. Maar ik kan me ook wel indenken dat mensen denken van, dit leunt me te veel op de Beatles of zo. Ja, maar goed, die mensen laten we hun eigen mening houden. Hey, als jij nu nog zou mogen kiezen... Kijk, je zegt een aantal mensen kan ik niet meer mee spelen... maar als jij nu nog een keuze had... Kijk, natuurlijk met Analogue spelen en de liedjes van de Beatles... is natuurlijk geweldig om te doen. Ja. Ik heb het een aantal keer gezien. Ik ben ook inderdaad in de Abbey Road geweest. Heb ik jullie ook gezien? Dat is natuurlijk het mekka om de muziek te horen. Maar met wie zou jij ooit nog eens een keer samen willen spelen... van mensen die wel nog leven... en waarvan je denkt, nou, dat zou misschien nog kunnen... Of misschien samenwerken met een album of gewoon live optreden? Dat is moeilijk, omdat ik eigenlijk zelf helemaal niet per se een muziekconsument ben. Dus ik hou het helemaal niet bij. Wie dan, weet je wel? Ja, maar ik doe het ook vanuit... er zijn toch ook wat helden voor jou die nog leven, neem ik aan? Nee. Ze zijn allemaal dood. Nou ja, ik had eigenlijk maar 2 helden in mijn leven. Johan Cruijff en Paul McCartney. En met beide kan ik niet meer spelen. Dus, Paul McCartney zou ik natuurlijk theoretisch gezien wel mee kunnen spelen. Maar dan eigenlijk wel de Paul van vroeger, zeg maar. Oké, niet meer van nu. Ja, weet ik veel. Speelt hij ook alles in mails? Dat weet ik niet hoor. Maar speelt hij alles ook lager in mails dan het origineel? Of, Nee, die blijft dat zou je zelfs kunnen bediscussiëren of dat handig is. Maar hij speelde toen hij live speelde hij alles wel in de originele toonsoort. Oké, Dus niet per se altijd een... Pre is zeker niet als je stem wat lager wordt natuurlijk. Nee, die man heeft natuurlijk in 60 jaar tijd alles bewezen. Dus hij mag ook alles doen. Maar het is niet, ik hoef niet per se meer naar een concert nu. Nee, Zijn stem. snap ik wel. Ik ga wel naar de Analogues. Vind je het goed? Ja, dat vind ik goed hoor. Ja. En in 2022 gaan we weer genieten van jullie. Hey, met welk liedje zou je willen afsluiten van jouw album? Ja, ik had wel een verzoekje ingediend, maar ik weet niet of je daaraan wil voldoen. Ja, voldoe. Ja, goed. En dat is welk liedje is dat? Hey, dan wil ik je alvast bedanken voor het interview, Diederik. Ja, graag gedaan. En dan zou ik zeggen, welk liedje ga je ons verlaten? Take It or Leave It wil jij graag horen? Ja, lijkt me mooi. Dat gaan we doen. Oké. Even. Well, it seems you don't mind me changing, but it don't seem to change your mind. And I feel as if we're running out of time. And I know you have expectations. You know I've got some of my own. And if you don't want to see me leaving, I need you to show. You better take it or leave it, choke it or breathe it, 'cause I'm hanging on a line. You better stop
'cause I'm ready to carry on. And you're gonna miss me when I'm gone. Na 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 na. We try to live with our disappointments and try to talk through the worst of days. But the words don't seem to reach us all the same. And I remember when I first saw you, I could tell I wanted you in my life. Just look at me and you see it in my eyes. You better take it or leave it, choke it or breathe it, 'cause I'm hanging on a line. You better stop me or kiss me, love or dismiss me, 'cause I'm ready to carry on. And you're gonna miss me when I'm gone. Na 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 na. You better take it or leave it, choke it or breathe it, 'cause I'm hanging on a line. You better stop me or kiss me, love or dismiss me, 'cause I'm ready to carry on. And you're gonna miss me when I'm gone. Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in.